jij bent net bij de band. Vertel eens, wat zijn jullie voor een band? Een beetje psychedelic rock, funk, zo die richting. Een beetje eigenlijk. Dat is wel. Speel jij al lang bij de band? Nee, ik speel net zo lang als Liv bij de band. Is dit jullie eerste optreden eigenlijk, ook in deze samenstelling? Tweede. En wat vinden jullie tot nu toe van dit optreden? Van deze bands die je al gezien hebt? Ik vind het ontzettend goed. Ik vind het echt heel mooi wat ze hier allemaal samen hebben gesteld. En ik ben ook blij dat we erbij horen. Dus. En hoe is het dan om ook samen in een band te spelen? Dus niet alleen, maar gewoon echt samen? Nou, ik vind het gewoon heel leuk dat mensen dezelfde interesses hebben qua muziek. En dat vind ik heel fijn dat je dat dan samen met elkaar kan stoppen en dat je daar dan mee kan spelen. Hoe is de stemming hier? Ja, gezellig. Ik zie iedereen meeklappen en zo, dus dan is dat lekker toch? Jullie zitten in de band No Limits. Hebben jullie al vaak opgetreden? Ja, zeker. En dat is een beleving die je eigenlijk heel leuk is. En je kan gewoon laten zien wat je van muziek vindt. Wat zijn jullie plannen nog na de zomervakantie met jullie band? Gewoon door blijven gaan met dit soort muziek. En nieuwe muziek natuurlijk. Ja, want ik hoorde ook dat jullie misschien zelf aan de slag willen met eigen muziek. Klopt dat? Ja, dat willen we wel gaan doen. We hebben er nu niet helemaal over besloten, maar het is ook pas net dat we daar kansen voor hebben gekregen om dat te willen doen misschien. Maar daar moeten we nog even overleggen, maar dan denk ik wel dat dat al in de toekomst zal gaan gebeuren. Ja. Vertel eens, waarom ben jij hier vandaag? Ja, ik kom al jaren op Popplaza en dat is een heel mooi evenement wat opgezet is binnen Pelen Maas. En we komen al jaren hier, dus ik kan bijna niet overslaan. Het is sowieso al mooi om te zien dat de jonge mensen ook de live muziek weten te vinden. En jonge mensen om muziek te zien maken, ik vind dat alleen maar mooi en ze kunnen daar veel van leren. Echt een mooi moment voor jonge muzikanten uit de wereld om een podium te kunnen hebben en voor mensen te gaan spelen. Ja, waarom is dit specifiek voor de jeugd? Waarom is dat zo belangrijk? Wij hebben dit eigenlijk een soort van bedacht als afsluiting voor het schooljaar. Het is nu juli, dus dan is het natuurlijk het einde van het schooljaar op school, op het Bouwens. We hebben ook een plek voor de jeugd om elke vrijdag te oefenen. Dat is eigenlijk een soort van het eindoptreden daarvan. Zo zou je het kunnen zien. En wat is jullie binding met muziek zelf? Ja, wel eigenlijk spelen zo meteen ook zelf op podium. We zitten in een bandje samen. Ik speel basgitaar, ik speel gitaar. We hebben elkaar leren kennen in de hangout op school. En ja, eigenlijk we houden van muziek. Hey, wait, I got a new